Bach heeft meerdere koraalbewerkingen geschreven over Jezus Christus, onze Heiland, het avondmaalslied. Hier heeft hij bijgezet Sub Communione. En dit is de enige koraalbewerking waarin hij de vier verschillende regels heel erg nadrukkelijk verschillend heeft gekarakteriseerd. De enige bindende factor is de koraalmelodie zonder toevoegingen in het pedaal. De tweede regel met de tekst Der von uns den Gottes Zorn wandt, die heeft de kantusfeermoes, dus de melodie, in de tenor en de bas en de alt, die springen daar een beetje omheen, zou je kunnen zeggen. Zowel ritmisch als wat betreft intervallen, heel erg weerbarstig. Tati, papi, tito, tito, tito. Om die, ja, die kwaadheid te illustreren. En dan in de derde regel zijn het chromatische lopen naar boven en beneden en soms ook in tegenbeweging, dus de een naar boven en de andere naar beneden, om de tekst door das bitter lijden zijn te illustreren. Dat is een soort van techniek die bijvoorbeeld ook al door Matthias Weckmann in Nun Freut euch, ook in Hamburg, maar dan om de hoek in de Jacobikirche, toegepast werd. Het is bijna een Italiaanse opera. Iedere regel krijgt een ongelooflijke dramatische lading, maar ook verschillende soort dramatische lading. Hij haalt alles uit de kast.